Patmos is een klein vulkanisch eiland met een beperkte vegetatie in het Griekse deel van de Egeïsche Zee. In de eerste eeuw was dit eiland een volledig geïsoleerde gevangenis, waar de gevangenisbewaarders gedwongen werden zwaar werk te verrichten en dat de Romeinse soldaten slechts af en toe voedsel naar de gevangenen brachten. Het was daar rond 95 na Christus op bevel van de keizer Domitianus dat de oude apostel Johannes gevangen zat vanwege zijn geloof in Jezus Christus. Dit was een tijd van veel moeilijkheden voor christenen. Ze werden vervolgd door de Romeinse keizer en de laatste levende apostel werd gevangen gezet. Dat was het geschiktste moment om de gebeurtenissen in het boek Openbaring te onthullen. Want het glorieuze portret van Gods definitieve triomf over het kwaad zou vervolgde christenen van alle leeftijden aanmoedigen. Het boek Openbaring is een openbaring van Jezus Christus door Johannes aan zijn volk van de toekomende dingen. In de eerste plaats was het boek bedoeld voor 7 kerken in Azië en vervolgens verspreid over de hele wereld. In het begin vinden we een prachtige toewijding aan deze kerken. In hoofdstuk 1 vers 4 tot 6 lezen we: Johannes aan de 7 gemeenten in Azië. Genade zij u en vrede van hem, die is en die was en die komt. En van de 7 geesten die voor zijn troon zijn. En van Jezus Christus de getrouwe getuige, de eerstgeborene der doden en de overste van de koningen. En hij heeft ons tot een koninkrijk, tot priesters voor zijn God en Vader gemaakt. Hem zij de heerlijkheid en de kracht tot in alle eeuwigheid. In deze woorden zijn we onder de indruk van de geloofsbrieven van degene die is geopenbaard in het boek Openbaring. Jezus Christus. Hij is getuige van alle dingen, heeft de dood overwonnen en heeft macht over alle heersers van de wereld. We worden ook aangemoedigd om door de uitspraak dat hij zoveel van ons houdt, dat hij in staat was om zijn eigen leven te geven om ons van de zonde te verlossen en om ons tot een koninkrijk te vormen en priesters voor God te maken. Het is goed om te weten dat Jezus Christus macht heeft over de dood en de heersers van de wereld, dat hij elk detail van ons leven begeleidt, van ons houdt en klaarstaat om ons te helpen. Dus als je vervolgd wordt, vergeet dan niet dat je beschermer de Alpha en de Omega is, degene die was, die is en die komen zal, de Almachtige.